Welkom in Sony Plaza. In deze videopresentatie willen wij u graag een blik achter de schermen gunnen om u een beter idee te geven met hoeveel zorg Sony uw kostbare apparatuur repareert en beschermt. Het begint allemaal hier op het serviceplein. Aan de informatiebalie wordt u de weg gewezen naar de juiste servicecounter. In ons voorbeeld brengt een klant een compact discspeler die niet naar behoren functioneert. Terwijl hij de klacht zo goed mogelijk omschrijft, toetst de servicecountermedewerkster deze informatie in de computer. Nu krijgt de CD-speler een zogenaamd werkordernummer. Een nummer wat hem gedurende zijn hele verblijf in Sony Plaza blijft vergezellen. Zijn paspoort als het ware. Bij de servicecounter staan printers die direct de werkorder kunnen uitprinten. De medewerkster laat dan de klant het formulier doorlezen, waarna hij tekent voor de inhoud, zoals klachtomschrijving en reparatievoorwaarden. Ze geeft de klant zijn ontvangstbewijs mee en de CD-speler begint aan het reparatietraject. De CD-speler wordt via een rollenbaan naar de afdeling logistiek overgebracht. Vandaar wordt het apparaat met een unieke vorm van robottransport naar de juiste reparatieafdeling vervoerd. Dit robottransportsysteem zorgt voor een constante goederenstroom tussen de afdeling logistiek en de diverse reparatieafdelingen. Op de afdeling logistiek staan wagentjes klaar die door het robottransportsysteem kunnen worden meegenomen. De medewerker plaatst de CD-speler op een wagentje en stuurt hem met een coördinatieafdeling. Het robottransportsysteem brengt een aanzienlijke werkbesparing met zich mee. Op de reparatieafdeling neemt de technicus de CD-speler mee naar zijn werkplek. Na het raadplegen van de werkorder maakt hij het apparaat open. Allereerst controleert de technicus of hij de storing ook waarneemt. Om storende bijgeluiden uit te sluiten gebeurt dit met een hoofdtelefoon. Al gauw constateert de technisch specialist dat er inderdaad een defect aan de CD-speler is. Hij pakt nu de technische gegevens, het zogenaamde service manual van dit model. Na raadpleging van het schema zoekt hij het betreffende onderdeelnummer op. Hij vraagt het onderdeel aan via de computer bij de afdeling Parts Control, het onderdelenmagazijn. De werkplek van de technisch specialist is voorzien van uitgebreide meet-, controle- en afregelapparatuur. Terwijl de technicus op het aangevraagde onderdeel wacht, controleert hij de overige functies van de CD-speler.
Na de controle gaat hij het defecte onderdeel vervangen. Eerst wordt aan de onderzijde de verbinding losgesoldeerd, waarna het defecte onderdeel verwijderd wordt. De aanvraag van de technicus is inmiddels uitgeprint in het onderdelenmagazijn. Een medewerker pakt daarna het nieuwe onderdeel, registreert de levering en plaatst het gevraagde onderdeel in het automatische onderdelentransportsysteem. Hij geeft de transporter de code van de aanvrager en geheel automatisch wordt het onderdeel naar de werkplek gebracht. Een knipperlampje boven de werkplek waarschuwt de technicus dat het onderdeel eraan komt. Via een ingenieus wisselsysteem daalt het bakje op de juiste plek. Het nieuwe onderdeel wordt nu gemonteerd en aan de onderzijde weer vastgesoldeerd. De technicus controleert nu het resultaat van zijn reparatie. Hierna wordt de CD-speler weer in elkaar gezet. Aanvullende gegevens worden nu op de werkorde genoteerd. Als laatste stap voor de eindcontrole reinigt de technicus het apparaat aan de buitenzijde. De eindcontroleur raadpleegt de werkorder en onderwerpt de CD-speler aan een eerste visuele controle. Als laatste checkt hij of de administratieve gegevens juist zijn ingevuld op de werkorder. Via de robotcar wordt de CD-speler teruggestuurd naar de afdeling logistiek.
robot laat automatisch de wagen achter op de logistiekafdeling, waarna een medewerker de cd-speler naar de inpakafdeling brengt. Om het apparaat stofvrij op te bergen en beschadigingen te voorkomen, wordt het zorgvuldig gesealed in plastic. Hier geeft de logistieke medewerker een locatienummer aan de cd. Verwijdert de werkorder en verzendt deze met de buizenpost naar de administratie. Dan plaatst hij de cd-speler op de afhaallocatie. Op de administratie worden na viatering alle gegevens verwerkt. Tijdens het reparatieproces is het ten alle tijde mogelijk om naar de stand van zaken te informeren. Hiervoor belt u ons Consumenteninformatiecentrum, waar speciaal opgeleide medewerkers al uw vragen op het gebied van Sony consumentenapparatuur kunnen beantwoorden. Op de vraag of het apparaat inmiddels gereed is, kan zij met behulp van haar computerscherm direct het juiste antwoord geven. De klant komt de cd-speler weer ophalen. Aan de hand waarvan de servicecountermedewerkster de gegevens in het scherm opvraagt. De cd-speler wordt nu van de logistieke afdeling weer naar de servicecounter getransporteerd. Daarna wordt de speler samen met de inmiddels uitgeprinte factuur aan de klant overhandigd, die de rekening voldoet. Samenvattend, hier in Sony Plaza werken mensen, robotvervoer en computers optimaal samen ten einde u zo snel mogelijk weer van uw Sony-apparatuur te laten genieten. Sony Plaza, waar service met een hoofdletter wordt geschreven.